Om heel wat zien trainen op de atletiekbaan. Dat zullen net een soort werknemersdwang kennen als ze nog naar haar werk moeten. Arnold van Kalker is Olympisch bobslieder. Het programma Goud op de werkvlier begeleidt topsporters naar een baan in het bedrijfsleven, naast of na haar sportcarrière. Zijn werkjouwer Tim Paangroep van de Gediek docht daarom mooi. Als sporter is het natuurlijk lastig om een sport en het werken te combineren. Ja. Dus, en we zijn niet allemaal voetballers of tennissers waar we van sporten kunnen leven. En ik vind het zelf ook wel belangrijk om aan mijn maatschappelijke carrière te werken naast mijn sportcarrière. En Tim Paan heeft mij die kans gegeven, dus daar ben ik heel blij mee. Van Kalker is onderwijsadviseur en jouwt les om bij Gleeks Managers. Hij broekt eigen praktijkvoorbeelden uit de sport. Geef je de piloot de schuld, want het is eigenlijk een stuurfout van een pilotencrash. Of geef je hem het vertrouwen en zeg kom op, we gaan weer naar beneden. Want je weet, je hebt een gezamenlijk doel en dat doel is vaak een Olympische Spelen of presteren de Olympische Spelen. Dus zo'n crash, dan mag je niet uit het veld laten staan, ondanks dat het gewoon mentaal en fysiek gewoon wel enorme klappen zijn. De Tim Paangroep helpt wolwezersorganisaties met de bedrijfsviering. Ze wonen graag topsporters in dienst. En dat is nou het geval met reetrieder Maaike Vos, shorttrekker Jeroen Sonneveld en Van Kalker. We vinden het mooi dat we mensen in het bedrijf hebben die een voorbeeldfunctie hebben, die een hele mooie sportcarrière nastreven en die ook een verhaal te vertellen hebben en die ook zoals ik al zeg, een voorbeeld in een organisatie kunnen zijn. En ja, die combinatie is natuurlijk prachtig. En als dat past met je werk en je kunt daar een bijdrage aan leveren, zijn we er alleen maar heel enthousiast over. Ja, je moet niet achter de receptie gaan zitten bijvoorbeeld. Als het echt een functie is waar een vast ritme in zit, een dagritme of een weekritme, dan is het lastig.